Nou, de koffie smaakt het echt op zijn Turks, hè. Sterker kom ik net zetten. Want ik denk, ja, die Willem, die is al zo actief in zijn programma. Hij moet nog even een setje in de regen dat hij nog actiever wordt. En hoe bereik staat? Nou, met Turkse koffie. Hoe kom ik nou bij Turkse koffie? Nou, ik zit al eerst hier wat in de Turkse sfeer, met Turkse muziek. Hè. Ik ben in Bodrum geweest, bij het geboortehuis, het wenhuis van Seki Muren. En dan word ik weer thuis en dan word ik benaderd door een Turkse zanger, Jassan Hansilar, jazzmuzikant uit Amsterdam, met een eigen muziekschool. Al ik een bio voor hem schreeuwen wou, want er komt een tweede album uit en ja, dan moet hij wat goede pers hebben en ja, de man is zelf net zo begenadigd in schreeuwen. Nou, dat ben ik dus, hè, ik ken dat al wel, hè, daar wordt wat bescheiden op bloor natuurlijk, hè, dat ik dat ken. Maar goed, ik heb gezegd, ja, Hansilar, ja, samen, maar omgekeerd, ja, samen Hansilar. Ik kom naar Amsterdam en wij gingen samen gezellig een mooie bio's. En op het station in Amsterdam, in de eerste klas stationsrestauratie, hebben wij gezellig zitten. En toen bleek voor mij op, deze man, het is een goede muzikant, hè, maar hij had ik ondernemingslust, want het is wel een muzikant om respect voor te hebben. Hij is opgegroeid tussen Ankara en Istanbul in een Lids plakje. Hij is naar Istanbul gegaan om te studeren voor ingenieur. Een technische studie. En ja, als je ingenieur bent in Turkije, dan heeft het toch wel helemaal makkelijk. Dan gaan alle dwaren voor de jippen, dat heeft hij. Maar ja, zijn hart blauw klappen voor muziek. Hij zei, ja, ik ben eigenlijk naar Istanbul gegaan omdat alles op muziekgebied daar te redden is. Als concerten was, als optreden was, een eigen bandje begint en muzikanten ontmoeten was, dan moest hij in Istanbul wezen, als Turk dan althans. En dat was een beetje de reden waarom ik naar die stad gegaan ben. Maar goed, ik heb mijn papieren halen, ik ben ingenieur geworden, maar dat hoeft maar geen bevrediging. Ik moet toch muzikant wezen, jazzmuzikant, dat we toch waar mijn hart naar uitgaan. En ik zocht naar mogelijkheden om een goede opleiding voor jazzmuzikant te vinden. En toen kwam ik in Nederland, in Amsterdam, het conservatorium, die had de perfecte opleiding, wie hij daarachter kwam. Dus toen heeft hij de stap gemaakt en dat is natuurlijk net niks. Hè. De verleest in die geboorteland, die land west een baan heeft, west een man in bonusbest. En dat ligt helemaal achter die. Dat is naar Amsterdam. Hij wilde de bordenwasser en weet ik het wat. En partier en van alles om die opleiding te kunnen bekostigen. Hij had het redden. Hij is afgestudeerd aan het conservatorium. Hij is toen zelf het papieren voor docent hellen. En nu heeft hij een eigen een muziekschool in Amsterdam, waar 14 verschillende instrumenten lesjong wordt. Nou, dat vind ik knap. Ik zei, Jassan Hansilar, ben een man die heug in mijn achting stiet, want ik vind dat toch heel moedig wat jou dingen hebben. Maar hij zei, ik ben er bescheiden niet zelf en schroef jou maar een mooi verhaal om mij, dan praten we er net mee door. How much do I love you? I'll tell you no lie. How deep is the ocean? How high is the sky? How many times a day do I think of you? How many roses are sprinkled with you? Teach you to fly. We've only tasted the wine.